Een bus vol belangstellenden op het Hiem van der Werf. Mensen van provincie en wetenschap, journalisten. Maar wat ik opvalt, geen Kamerleden. En daar wie wel op hopen. Van der Werf vertelt de mensen hoe het ervoor stiert. En elke is eens dat het een grutte strop is. Iedereen zegt altijd, maar met muis pompt het land onder water. Ik zou niet weten hoe het land hier nat moet krijgen. Maar de vraag is zelfs, wat is een keer betel je mat? Nou, dat is een hele terugte vraag die de boeren hier stellen onder de Tweede Kamerleden. Maar het is verrekte spietig dat er hier geen Tweede Kamerleden binnen om dit te zien. Want hier hebben we toch wel te maken met een groot maatschappelijk probleem. En ik vind dat Den Haag dat het onderzoeken moet en een antwoord maakt op de vraag van de boeren. Is dit nou bedrijfsrisico of is dit zodanig groot? En dan had je zeggen naar de kwestie maar de e-melden dat het ik dient is. Nou, volgens mij is er aanleiding om dat te denken, maar daar zal Den Haag moet boegen maken. Kan de provincie ik net bijspringen? Nou, de provincie heeft een faunafonds. Dat is verkeer op beesten die door beesten veroorzaakt wordt, dit jou net bij jou maaien, belieks gwozen. Nou, muizen maar jou het hele jaar terug bestrijden. Dus die vallen net onder het faunafonds. En boven dat in het faunafonds zit lietse 20 miljoen euro. Dus, en dat is voor heel Nederland. Dus je kan wel nagaan dat dat hier net van toepassing is. Dat zal echt terug Den Haag bezoeken worden. Maat. En ik hoop ik deze week weer in contact te treden met de staatssecretaris om de zaak van de boeren toch te bepleiten. Kan Europa wat budgetten voor de boeren? En het is voor mij, ik denk, de taak om eens in Brussel te zijn en toen zie je wat er mogelijk voor is, wat Brussel hier ontwanken. Dus financiële stiepen misschien ik uit Brussel? Nou ja, je moet één ding net doen en dat is valse hoop wekken en ja, zeker net dingen beloven. En ja, in Brussel is net al een potje voor, maar zeker wil ik wel eens zien wat voor bepalingen dan ook voor binnen. Ja. Maar boer van der Werf wil maar één ding. Hij wil terug als boer, ik voor de toekomst. Nooit maar even naar de camera.